Historie is een metafoor voor kleur en cultuur. Dat is net hoe ons onszelf gewoonlijk prostitueert net om iets op de tafel te zetten. Hoe ons onze agency gebruikt, ongeacht hoe dat is, nee, nog steeds die nagevolgen heeft wat ons met deel in onze eigen levens. So dat is ultimately ook die verantwoordelijkheid wat ons heeft tegenover onszelf. De eerste keer dat ik die tekst gelezen heb, ik was bang. Want die subject matter waarmee je steel, it's a lot. Maar ook, ik het geweten, het is een story om verteld te worden. En tot de zin heb ik met mijn karakter bij relate, want ik kom van de Makoland af en die karakter komt van het platteland af. So, die move van platteland naar de Kaap toe, it is a big thing. Je weet, je hebt je waarden en goed bij de huis geleerd, maar nou gaan je Kaap doen, je ziet allemaal zo vrij en doen het wat je moet doen. En soms in een zekere mate verloor je je waarden. Ik geloof die verantwoordelijkheid wat kunstenaars heeft is om mensen te vermenselijken, vooral in onze tijd in Zuid-Afrika. Toen ik gezien het, dat is Michelle met wie ik speel, dat is Anne wat hij reek, is Luke met wie ik speel, was ik wel excited. Maar toen ik zie die karakter, dat is iets wat ik al ooit gespeeld heb, dat is goed waar ik gedink het. En om die kans en die spasie te hebben om dit uit te beelden, om kansen te vatten. En dis wie Nadia is. Sy is nie bang vir kanse nie, sy is nie bang oor wat mense van haar sê, wat hulle van haar dink nie. Sy kan net so terug sê wat sy van jou dink. Nee, ek het 'n kamer, die engine weekie nou nie, joh. Ek het 'n fridge, maar die gas is nou op. Nee, ek was 'n Christian, maar ek loop nie kykie. Ek het 'n love of my life, maar ek het nie geld nie. Die directors, regisseurs het so out of their way gegaan om vir ons beautiful leestheater te bring. Ek weet nie eens hoe hulle het gaan top neem. Het is een klein taak om een creatieve persoon te wezen, ongeacht het medium. Waar die dokter je lijf geneest, is ons veronderstellen met geest geneest. En dat is een heel makkelijke taak. Zo. Ik voel die verantwoordelijkheid van het. Ja, dus